kunnen functioneren van de haven van Antwerpen is ook het kunnen functioneren van de haven van Vlissingen, is ook het kunnen functioneren van de haven van Rotterdam. De haven van Antwerpen. Zonder deze haven geen discussie over wel of geen uitdieping van de Westerschelde. En wellicht ook geen Hedwiegepolder kwestie. Maar zonder haven ook geen werk voor 150.000 mensen in België. De haven van Antwerpen is heel belangrijk, zowel voor Antwerpen, Vlaanderen, voor België, maar ook voor Nederland. Chris Peters, haveneconoom en hoogleraar aan de Universiteit van Antwerpen. Het uitzicht in werkgelegenheidscreatie, direct in de haven zelf, maar ook in de toeleveringsindustrie. Ook sociaal gezien is het, maatschappelijk gezien is het van groot belang, omdat haven en logistiek nauw verweven is met elkaar. En de logistieke sector is heel interessant, omdat het hoogopgeleide mensen werk geeft, maar ook altijd werk zal geven aan minder opgeleide mensen. En steeds beide groepen, beide categorieën ga je altijd in je samenleving hebben. Dus ook vanuit sociaal oogpunt, maatschappelijk oogpunt, is het een heel boeiende en een heel interessante sector. En die sector heeft baat bij het kunnen ontvangen van grote containerschepen. Schepen die een vaargeul nodig hebben die diep genoeg is om zowel bij eb als bij vloed door te kunnen varen. Sinds de verdieping van de vaargeul in de Westerschelde in 2010 heeft de komst van megacontainerschepen naar de haven een vlucht genomen. Dat aantal is bijna verdubbeld. Hoewel Vlaanderen blij is met de verdieping, is het niet heel gelukkig met de almaar voortdurende discussie over de Hedwiegepolder. En hamert het op de natuurafspraken die zijn gemaakt. De Nederlanders flikken het ons weer eens. Paul Verbraken, havenverslaggever van de Gazet van Antwerpen, verwoordt het gevoel dat leeft onder Antwerpenaren. Want ook in de jaren 90 kwam Nederland beloofde herstelwerkzaamheden aan de Westerschelde niet na. Vlaanderen heeft daarvoor grote bedragen betaald. Toen ging het om enkele miljarden Belgische franken, als ik me nog goed herinner. Die zijn betaald en Nederland heeft dat lekker in de pocket gestoken en heeft er andere dingen met gedaan. Maar dat natuurherstel is er nooit met uitgevoerd. Niet alleen dat, maar ook de fragiele verstandhouding met natuurorganisaties en de haven zorgt ervoor dat Vlaanderen graag ziet dat de afspraken worden nagekomen. Eind jaren 90 heeft de Antwerpse haven en de Vlaamse milieuorganisaties die hebben een enorm conflict gehad over de haven. Toen zijn Vlaamse milieuorganisaties tot op Europees niveau gaan procederen tegen bepaalde uitbreidingen en verdiepingen. En dan de belangrijkste reden waarom Vlaanderen daaraan houdt, dat is een spook dat aan het opdoemen is. En dat is de natuurbewegingen in Nederland en in Vlaanderen hebben al woordelijk in mijn krant onder andere gezegd dat de hernieuwing van het onderhoudscontract voor de Schelde, dat men daar wel eens een stokje zou willen voorsteken. Dat men dan wel eens een mer gaat vragen en dat men daar diepgaand gaat oppositie tegen voeren. En als dat gebeurt, als ook maar 1 of 2 jaar de onderhoudsbaggerwerken met de Schelde niet gebeuren, ja, dan met de aanslibbing die er in de Schelde is, heeft men dan binnen de kortste keren heeft men dan alles teniet gedaan wat men in al die jaren heeft opgebouwd en dan wordt Antwerpen binnen de kortste keren, denk ik, een vissershaven. En dat terwijl 6 jaar durend overleg tussen boeren, natuurorganisaties en overheden in 2005 een akkoord oplevert, waar iedereen zich in kan vinden. Ze zien allemaal dat indijking en uitdieping van de Westerschelde het systeem hebben aangetast. Met gevolgen voor natuur en veiligheid. Maar na ondertekening gebeurt er in Nederland niets. In Vlaanderen heeft men argwaan ten opzichte van Nederland. Dus een argwaan van in Nederland of in Den Haag ligt men niet echt wakker dat hier een verdieping komt. En om Rotterdam te willen te zijn, gaat men de zaken misschien moedwillig vertragen. Het wantrouwen in Vlaanderen staat haaks op de visie van tientallen wetenschappers en hoogleraren. Onder wie Ed de Hond, oud-burgemeester van Nijmegen en bestuurskundige. Hij werkt aan een plan om de Vlaamse en Nederlandse havens beter en meer te laten samenwerken. Rotterdam, Antwerpen en Zeeland, dat is een soort van economisch centrum in Europa waar te weinig naar gekeken wordt. Het is in allerlei opzichten zo'n ontzettend belangrijk gebied aan het worden. En als je dus Rotterdam en Antwerpen niet nauwer samenbindt, en dan zal dat elders in Europa wel gebeuren. Hamburg is er ook nog. En als je kijkt naar de Franse havens, die zijn er ook nog. Stel dat een groot bedrijf wil zeggen, ik wil me eigenlijk wel vestigen in Zeeuws-Vlaanderen. Maar ja, ik moet wel verzekerd zijn van alle toevoer die ik nodig heb en afvoer die ik nodig heb. En het gaat betekenen dat ik op een gegeven moment mijn aanvoer niet meer kan krijgen, omdat er geen besluitvorming kan plaatsvinden over bijvoorbeeld zo'n compensatie. Jezus, moet ik daar dan wel met nieuwe bedrijven gaan vestigen? Zeeland wordt daardoor niet aantrekkelijker voor bedrijven? Nee, absoluut niet.
We zijn allemaal voor infrastructuur, we zijn allemaal voor een TGV, we zijn allemaal voor vooruitgang. Maar als die vooruitgang ten koste gaat van jouw eigen tuin, of ten koste gaat als je er zelf als persoon last van hebt, dan is het logisch dat je daar emoties rond hebt. Maar het duurt al zo lang voor we een beslissing kunnen nemen in complexe landen zoals België en Nederland. Als we dan ook nog eens gaan terugkomen op beslissingen die genomen zijn, dan wordt het natuurlijk wel heel bijzonder.